Goedenavond, dit is het Zeeuwse nieuws van zondag 14 augustus. Het was weer warm vandaag. Zo warm dat er in heel Zeeland officieel sprake is van een hittegolf. Ook in Dishoek kwam de temperatuur weer boven de 25 graden. Ongeveer 30, 28, 29 graden. Zoiets. Zo warm vind ik echt niet lekker, eerlijk gezegd. Maar we kunnen niet anders. Maar als we dan toch deze warmte hebben, dan is het op het strand nog het beste uit te houden. Daarom gingen er ook vandaag weer veel mensen naar het strand voor wat verkoeling. Gewapend met water, zonnebrand en een parasol. Parasols zijn de afgelopen dagen gewoon hier allemaal uitverkocht. En dus iedereen zoekt wel een klein beetje de schaduw op. En dat is natuurlijk ook verstandig. U staat een spelletje te doen. Is dat niet veel te warm vandaag? Nee, het is heerlijk nu, want we hebben hier een briesje en we zijn lekker bezig. Want als we alleen maar stil liggen, dan gaan we ons vervelen. Dus het is lekker zo. Kunt u een beetje tegen de hitte? Ja, ik kan er goed tegen. En er is een grote plas water om af te koelen. Hè? En dat kun je op verschillende manieren doen. Duiken, zwemmen. Een beetje watergevecht misschien. Volgens de huidige voorspellingen duurt de hittegolf nog tot woensdag. Er is wel kans op regen, maar voor de warmteliefhebbers blijft het dus nog even genieten, genieten en nog eens genieten. Ik geniet met volle teugen, ja. Dus ik zou zeggen, kom deze kant op. Individueel was ik niet zo heel goed. Ik heb 3 schoten gedaan en ze vallen alle 3 mis. En toch blijven Nederlandse, Belgische en Franse handboogschutters dit weekend in Overzande pogingen doen om Europees kampioen handboogschieten op de staande wip te worden. Doel is om een blok met veren op de wip uit de lucht te schieten. Wat is er nou leuker aan omhoog schieten dan gewoon recht vooruit schieten? Nou, als je nou raakt, dat is toch prachtig als er dan zo'n klosje naar je toe komt, naar beneden. Dat is gewoon fantastisch. Je staat gespannen, je lost en dan is het raak. Dat geeft gewoon een mooi gevoel. En als je dan dat klosje ziet dwarrelen door de lucht, daar doen we het voor. Je moet er echt heel veel voor trainen. Dat altijd op dezelfde manier te kunnen doen. Elk schot opnieuw. Het schieten op zich en het samen zijn, een beetje praten. Een biertje op zijn tijd natuurlijk, dus dat maakt de dag compleet. Ja, want doping tijdens het handboogschieten, daar wordt volgens mij niet op gecontroleerd. Gelukkig nog niet. Nee, want als dat erin komt, dan zullen er niet meer zoveel op de wei verschijnen. En hoe ziet uw leven als topsporter er nou uit? Oh, topsporter? Nou, dat wil ik er... Nee, topsporter kan ik het niet beschrijven. U doet toch mee aan het Europees kampioenschap? Ja, dat is zo. Het is gewoon achterlijk warm op de wei. Waarom doet u mee dan? Ja, geselecteerd hè. Je hebt natuurlijk voorafgaande wedstrijden en daar zijn we goed doorheen gerold. Dus ja, zo kom je in de ploeg terecht. Uw talent zit u in de weg vandaag. Nou, in de weg, dat wil ik niet gelijk zeggen. Het is leuk om mee te doen. En dan is het gewoon een mooie wedstrijd, zoiets. Vanavond rond 8 uur wordt duidelijk wie de nieuwe Europese kampioen is. Lange tijd heeft hij erop moeten wachten. Maar nu krijgt het pontje van Sluiskil eindelijk een nieuw laagje verf. Tot 2025 hebben onder meer de provincie en de gemeente Terneuzen subsidie toegezegd, waardoor er geld over was voor een flinke opknapbeurt. Natuurlijk jaren al voor gevochten om dat ook voor elkaar te krijgen. Dit is echt al 20 jaar geleden dat ding zo aangepakt is en zo opgeknapt. Dus nee, dat gaat zeker, laat ik nog voorzichtig zijn, 10 jaar had hij sowieso mee. Het pontje kan er dus weer heel wat jaartjes tegenaan. Maar daarmee is het voortbestaan van het voetveer nog niet meteen gegarandeerd. Want er komt een ander probleem om de hoek kijken. Een tekort aan vrijwilligers. Dan ontvalt er ons wel eens 1. En daar verhuist er wel eens 1. En ze komen niet in rijen van 3 aangelopen om de rijen aan te melden. Dus bij deze ook weer een oproep voor schippers van meld je een keer. Het is natuurlijk fantastisch om een keer een dagje op dat kanaal hier te mogen varen. De opknapbeurt moet voor het einde van de schoolvakantie klaar zijn. Want zodra de scholen weer beginnen, steekt de veerpont hier weer meerdere keren op een dag het kanaal over. De voetballers van Hoek hebben gisteren de eerste officiële wedstrijd van het nieuwe seizoen gewonnen. Op bezoek bij Jos Watergraafsmeer in Amsterdam werd het 3-1 voor de Zeeuws-Vlamingen. Hier tekent Steve Schalkwijk na 9 minuten voor de 1-0 namens Hoek.
10 minuten later is het opnieuw raak voor Hoek. Wederom is Schalkwijk de doelpuntenmaker en opnieuw is de assist van aanvoerder Rick Impuns. Lang lijkt er niets aan de hand voor Hoek, tot Jonathan Richard uit het niets de aansluitingstreffer maakt voor de thuisploeg uit een hoekschop. Diepe blessuretijd beslist Hoek dan toch het duel. De ingevallen Giovanni Delanois geeft met een mooi doelpunt zijn visitekaartje af. Hoek wint daardoor met 3-1 van Jos Watergraafsmeer en gaat door naar de tweede voorronde van het KNVB-bekertoernooi. Het begon allemaal nog heel zonnig met een zakbriesje uit het oosten, maar geleidelijk kwam er meer hoge bewolking en vanmiddag was er vooral aan zee weer wat meer wind. Dat gaf weinig verkoeling en de hittegolf had een 6e dag met vrijwel overal meer dan 30 graden. Daar zullen nog wel 1 of 2 dagen bij komen, maar de temperatuur gaat omlaag. Niet zozeer vannacht met die minimaal van 18 of 19 graden, maar er zijn al veel wolkenvelden en lokaal kan al een regenbui vallen. Later vannacht en morgen staat er soms een matige zuidwestenwind en die verdrijft de grote warmte. Maxima morgenmiddag van 24 tot 28 graden en wisselend bewolkt weer met af en toe wat zon, verspreid ook een paar buien en daarbij een klein kansje op onweer. Dus dat is nog niet overtuigend wat betreft de regenkans. Dinsdag is dat ook niet, met een lokale bui en dezelfde temperaturen. Daarna draait de wind naar noordoost tot noord en het geeft vooral woensdag kans op wat langdurige regen. En donderdag is de kans op enkele buien ook nog vrij groot. En dan gaan we voor het sportnieuws van vandaag naar Stefan Nijpjes. Omroep Zeeland Sport is vanaf vandaag weer iedere zondag te zien op televisie met samenvattingen van Zeeuwse sportwedstrijden. Want het sportseizoen is weer officieel begonnen dit weekend met de start van de voorronde van het KNVB-bekertoernooi. Dat is amateurvoetbal. Zo zie je straks in de eerste uitzending een samenvatting van JOS Watergraafsmeer uit Amsterdam tegen Hoek. Verder een samenvatting van de atletiekwedstrijd de 15 van Wolfvarsdijk. En er is een verslag van de 24e editie van het Hogeschool Zeeland Schaaktoernooi in Vlissingen. Tot zo. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Meer nieuws in onze app en op omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu nog een hele fijne zondagavond.